De markt van het goederenvervoer in Europa is in volle evolutie. Vandaag kunnen alle spoorwegondernemingen gebruik maken van het Belgische netwerk. Ze moeten een plaats kunnen vinden om te tanken. Dat kan sinds 12 december 2011. Het eerste commerciële station werd in Zeebrugge ingewijd. Van de goederenoperatoren die vandaag rijden op Belgisch net, er zijn er een stuk of 10, 12 denk ik, rijden ze bijna allemaal met diesellocomotieven. Dus het is wel effectief belangrijk dat je ergens plaatsen voorziet waar de mensen kunnen komen bevoorraden. Want als je dat niet doet, ja, dan wordt er een beetje wild getankt en dat is natuurlijk ook niet goed voor milieu. 24 uur op 24 toegankelijk. 7 dagen op 7 werkt dit station als om het even welke automatische benzinepomp. Het volstaat om je bankkaart in te voeren. Behalve dat dit reservoir 4000 liter bevat. Maar om niet eeuwig aan de pomp te moeten blijven staan, heeft men een installatie ontwikkeld met een debiet van 500 liter per minuut. De pomp die er staat is een pomp die werkelijk op maat gemaakt wordt naar de toepassing toe hier. Is een heel serieuze investering wat dat betreft. En het speciale daaraan is natuurlijk, zoals ik zei, de meteorologische keuring die noodzakelijk is voor het commercieel gebruik van de pomp. Als ook dan de eiking van de tellers die erop staan, die door het ministerie van Economische Zaken moeten geëikt worden, zodanig dat wij correcte liters kunnen afrekenen naar de operatoren toe. Er werd speciaal een spoor in de haven van Zeebrugge gelegd. De installatie werd eveneens speciaal voor het spoorwegmateriaal ontwikkeld. Onder de betonplaat werd een evacuatiesysteem geplaatst voor de resten van de diesel. Dat verhindert een eventuele verontreiniging van de bodem of het water. Tot hiertoe beschikten de spoorwegondernemingen over hun eigen brandstofvoorziening, zonder openbare toegang. De installatie van Zeebrugge is dus een Europese primeur. Voor Infrabel is het slechts het begin. Ja, het is te zeggen dat we op niveau van Infrabel hebben beslist om 6 verschillende tankstations te voorzien op het net. Dit is hier de eerste dat we kunnen inhuldigen en openen. Normaal gezien zouden we in de loop van volgend jaar een andere tankplaats kunnen voorzien in Henk. Nu hebben we in Zeebrugge een stiefschone naftepompen. Ik zou zeggen, aan al de machinisten, er zijn er misschien niet veel in de zolen vandoor, maar ik zou zeggen, jongens, smit ze een keer maar goed vol en kom maar goed tanken in Zeebrugge. Dankjewel.